Het gebouw is oorspronkelijk een klooster, begin 13e eeuw. Werd bewoond door een zogenaamde bedelorde, de orde van de zakbroeders. Er is in de loop van de eeuwen veel verbouwd aan het gebouw. Veel van het klooster is niet meer zichtbaar, een aantal delen nog wel. Maar wat frappant is dat het oorspronkelijke grondplan nog bijna identiek is. Dus alle gebouwen bestaan nog op dezelfde fundamenten van het oorspronkelijke klooster. Je kunt dat nog het beste zien aan de vorm van het podium. Die loopt rond. Dit is de koor geweest van de kerk. En waar ik sta, zal waarschijnlijk het altaar hebben gestaan. We zijn hier in de kelder onder het podium. En wat je hier nog goed kan zien zijn de 13e eeuwse fundamenten, zoals aan die kant. Het is dat we in de fase van het onderzoek allerlei muren hebben kunnen ontpleisteren en veel meer konden zien dan je nu kan zien. En een van de dingen die daarvan over is gebleven, en dat is iets wat je ook echt kan laten zien, dat is de zijmuur, de noordelijke zijmuur van de kerk. En de rest die is dus vernieuwd behalve de onderkant. En vervolgens kwam daar Tivoli tijdelijk in en die maakte nogal wat kabaal, dat noemen ze muziek. Maar de buren die vonden dat vooral kabaal en dat moest dus geïsoleerd worden. En toen werd dus eigenlijk alles weggewerkt wat je nog van die kerk kon zien aan sporen. Er gezegd van nou, wij kunnen niet zeggen dat je je niet mag isoleren, want dat is nou eenmaal uit geluidsoverweging is dat nodig. Maar als je nou alles wegwerkt wat je nog aan aardigheid aan het gebouw kan zien, dan vinden we dat je het daarna vervolgens erop moet schilderen. Dat je het wel kan zien, al zie je het niet meer in het echt. Je ziet dan wat erachter zit. En dat is gebeurd met die zijmuur die je uit het raam kan zien. En de donkere delen, daar zit echt origineel middeleeuws werk achter. En de witte delen, daar is het opgeschilderd zoals het eruit gezien heeft. En als je dan naar beneden kijkt, dan zie je daar een fietsenhokje staan. Dat staat los. Maar dat staat precies voor de oorspronkelijke deur van de kloosterkerk. En je ziet keurig de natuurstenen omlijsting die in de muur ook nog aanwezig is. Maar alleen weer weggemetseld is vanwege dat geluid. In de kloostertijd is het geleidelijk gegroeid. Je bouwt misschien het koor van de kerk, zodat je met de kerkdiensten vooruit kan. Je bouwt er een eet- en slaapzaal bij. En dan ga je erin zitten en geleidelijk bouw je verder. En dan ontstaat er een heel complex. Dit is de lange gang, oorspronkelijk kloostergang. En loopt van de Oude Gracht tot aan de achterkant van het complex. En langs de garderobe, en in de tijd van het klooster was het een binnentuin. Rond de 13e eeuw, eind 13e eeuw, werden de vrije orders op last van Rome verboden. En moesten ook de bewoners van dit complex vertrekken. Daarna kwam er een zogenaamde reguliere orde in. Reguliere kanunniken, zoals het genoemd werd.
leefden volgens behoorlijk strenge leefregels, hadden weinig contact met de buitenwereld. Ondanks hun toewijding aan het geloof werden ze toch getroffen door de pest. Dat is rond 1400 geweest. Tot op 2 bewoners na is iedereen overleden. Daarna is er een periode geweest van redelijke bloei en welvaart, ook voor het klooster. En is in die tijd een behoorlijk grote bibliotheek aangelegd. En er werden ook eigen handschriften gemaakt. Van die handschriften zijn er 144 boeken bewaard gebleven en liggen momenteel in de universiteitsbibliotheek. Dit soort handschriften, dus dan moet je eventjes kijken wat voor soort. Dit is echt zo'n beetje statig kloosterhandschrift, wat het type is van de handschriften van de boeken die in het reguliere klooster en ook in het Kartuizenklooster gemaakt werden. En hier zie je bijvoorbeeld ook mooi de prikgaatjes, zoals we die noemen. Dat zijn de gaatjes waar tussen de liniaal gelegd werd om de regels te trekken. Dit zijn de zogenaamde claves. Nou, dat heb je nu nog. Dat is een soort bladwijzer. Dit is het volgende exempel of het volgende boek. Kijk, hier is een leuke gehistorieerde initiaal uit de 13e eeuw. Waarschijnlijk is een groot deel van de versiering die er in die handschriften zit, ook in het klooster zelf vervaardigd. Volgens mij moesten ze zich vooral bezinnen op het leven. En dus veel lezen, ook boeken schrijven, verdiepen in goede dingen. En met name dus ook heel vaak kerkdiensten houden. Het ging er echt om dat ze elkaar moesten helpen bij die concentratie op goede dingen. Boven de entree van de lange gang staat een jaartal vermeld, 1491. Het jaar refereert aan het oprichtingsjaar van het oorspronkelijke weeshuis aan het Vredenburgplein. Tijdens de reformatie rond 1580 en de bestorming van het Vredenburg werd het oorspronkelijke weeshuis verwoest en kwamen de kloosters leeg te staan. Als je opeens de hele stad gereformeerd maakt, wat heb je dan aan al die kloosters? Want die zijn katholiek. Die zijn katholiek, maar die zijn een katholieke gebruiksvorm die opeens geen gebruik meer heeft. Dus in 1582 wordt het reguliere klooster toegewezen aan het burgerweeshuis. Alle wezen werden verhuisd hierheen. Nou, je kon er meteen in gaan zitten. Het kloostercomplex was prima, er was een keuken, er was van alles. Maar ja, daarna kwam een heel proces van verbouwingen. Dan moeten we toch dit aanpassen, dat aanpassen. Want ja, als er alleen monniken in dat klooster zaten, had je 1 grote slaapzaal. Nou, het weeshuis had jongens en meisjes en het was niet de bedoeling dat die samen op 1 slaapzaal lagen. We staan hier in de kloostertuin, aan de achterkant van het complex. Ten tijde van het klooster was de benedenverdieping de zogenaamde refter, oftewel de eetzaal van de kloosterlingen. Ten tijde van het weeshuis is er een tweede verdieping opgebouwd voor een jongensslaapzaal. En in die tijd sliepen jongens en meisjes nog apart. En aan die kant was de meisjesslaapzaal. Onderin zit de regentenzaal, het bestuur van het weeshuis.
Nou, de betimmering, dat is de betimmering die je hier ziet. Dus al het houtwerk met alle krullen en het snijwerk is origineel. En wat erbij hoort, dat was deze schouw, die is nog origineel. In 1925, toen hebben ze besloten van, het is onzin om kunstmatig nog een weeshuis overeind te houden, langer. Want dat systeem werkt niet meer zo. We kunnen beter dat geld, het complex verkopen en het geld gebruiken om wezen op een moderne manier aan opleidingen te helpen. En dat gaat nog steeds door. Is dus eigenlijk veel meer het accent komen liggen op een stichting. Dat is de Evert Zoudenbalch Stichting. En die kon in een flink woonhuis prima uit de voeten. Die heeft op de Nieuwe Gracht, is verhuisd dus naar de Nieuwe Gracht. In een huis wat nu Evert Zoudenbalch huis heet. En met die verhuizing wilden ze toch wel erg graag de behang meenemen. Vaak waren die regenten, kwamen ze uit families die tot de gegoede burgerij hoorden, zeg maar. Het waren ook geen betaalde banen. Je moest er soms best hard voor werken, maar dat hing vaak van de mensen zelf af. Of ze, dat is een serieuze taak. Of als ze een luxe bijbaantje zagen, zo van, ach, dan hoor je erbij. In veel gevallen waren het mensen die dat heel serieus aanpakten, maar die daar geen financiële vergoeding voor krijgen en ook niet hoefden te hebben, omdat ze daar niet van afhankelijk waren. Omgekeerd kon dat betekenen dat ze samen zelf ook moesten zorgen dat als ze een feestelijke zaal wilden hebben, dat ze dat ook een beetje feestelijk konden aankleden. Dus iemand die een leuk schilderij wilde aanbieden, of die mooie glazen wilde aanbieden, of een mooie kroon voor de verlichting. Nou, dat waren dingen die vaak vanuit de regenten zelf daarin kwamen. Ik loop nu door de poort van het weeshuis. Is gemaakt van de stenen van het oorspronkelijke weeshuis bij het Vredenburg. In het reliëf boven de poort zijn een paar dingen zichtbaar. Dat is onder andere het wapen van de oprichter van het weeshuis, de heer Zoudenbalch. Het wapen wordt geflankeerd door 2 weeskinderen in de weeskindertenue. Die hadden speciale kleuren omdat ze voor het publiek op straat, voor de bevolking herkenbaar moesten zijn als zijnde weeskinderen, voor sociale controle. Kinderen werden de straat opgestuurd om te bedelen. Mensen konden zo die kinderen beter herkennen en werd er sneller wat geld toegestopt. Deze huisjes aan de Springweg waren ten tijde van het klooster was het de ziekenboeg. Hier werden de zieken, vooral met de pest, zoals genoemd, verpleegd. Ten tijde van het weeshuis is de ziekenboeg verbouwd tot woningen. Dat werd gedaan om inkomsten te kunnen genereren. De huur van de opbrengst van de huisjes die kwamen ten goede van het weeshuis. En niet alleen woningen, maar ook ateliers werden erin gevestigd. De weeskinderen kregen daar plaatsen om vakken te leren. De weesvader en weesmoeder zorgen voor die wezen. De een die ziet kans met zachte hand heel veel te bereiken en de ander die ziet alleen maar kans met harde hand te regeren. Dus ik denk dat het sterk van persoonlijke verschillen afhing wat de sfeer in huis was. In het algemeen staat het als redelijk goed bekend in de ogen van toen. Die komen uit een riool hier onder het weeshuis. En hele wonderbaarlijke vondst. Een riool pleegt een riool te zijn en dus gepaardgaand met allerlei akelige viezigheden. Iemand raapt die desalniettemin tussen allerlei viezigheid op. En dat kwam bij mij terecht. Kan je daar wat mee? Bijvoorbeeld die tinnen lepels. Naast die lepels zijn ook nog allerlei andere dingen gevonden. Onder andere wat zalfpotjes, pijpenkopjes, een flesje met een boeiend opschrift. Allemaal te dateren rondom de 1800, als ik me goed herinner.
een ander potje wat echt git en gitzwart was. Die heb ik gewoon in geconcentreerd zoutzuur gelegd en waarachtig. Daar komt een tekst in rood uit. Daar heeft pomade in gezeten. En dan leg je ineens een link. Ik zou bijna zeggen, dan begint mijn eigen jeugd te naderen toen er nog hele deftige meneren waren. Ik zou ongetwijfeld, als ik een oude heer als nu, maar in omstreeks mijn geboorte was geweest, dan had ik ongetwijfeld ook een mooie knevel gehad. En wellicht fraaie, zo niet kaal, dan toch nog fraaie lokken. En die kon je prachtig op zijn plaats houden door er pomade in te smeren. Kortom, je kon verschrikkelijk belangrijk overkomen. Ik veronderstel eigenlijk dat in die regentenzaal dat wel eens het geval zou kunnen zijn geweest. Op een dag kregen we ineens bericht dat er in Tivoli tijdens bouwwerkzaamheden iets bijzonders aan de hand was. Lichtelijk opgewonden werden we opgebeld dat er misschien wel een moord gepleegd was. Arbeiders hadden daar iets ontdekt wat ze aan mensen toeschreven, hoewel ze dat niet precies wisten, botten. En we zijn er naartoe gegaan en daar bleek eigenlijk dat er inderdaad wat wonderlijke omstandigheden waren. Een redelijk grote zandvlakte, ik weet niet meer, omgeven door muren, een vertrek van ik ben vergeten welke afmeting, nogal groot. En daar stak inderdaad hier een dijbeen uit, daar lag een schouderblad. Daar zag ik zelf iets van een schedel, zij het gefragmenteerd. En nou ja, goed, de diagnose was kort en krachtig. Dit moet iets met die vroegere kloosterlingen te maken hebben. In 1926 gaat het verhuist het weeshuis naar een pand aan de Nieuwe Gracht. En wordt het pand verkocht aan de Vereniging van Nederlands Tram- en Spoorwegpersoneel. Deze verbouwt het complex gigantisch, waaronder deze voorkant. Boven deze ingang staat weer een jaartal vernoemd. Het is 1839. Dit jaartal verwijst naar de eerste spoorlijn tussen Haarlem en Amsterdam. En die boeven, want dat waren het soms toch wel, hebben toch wel, terwijl niemand dat kennelijk gemerkt heeft, althans zo lijkt het, die toren gesloopt. De bovenkant was er wel af, maar intussen was het gebouw aangewezen als monument. En er was duidelijk afgesproken, je mag het verbouwen, maar de toren moet je laten staan. En dan is het grappige, dan zie je dat die vereniging van spoor- en tramwegpersoneel zegt van ja, wat we eigenlijk nodig hebben, je moet een beetje doen aan de culturele opvoeding van je verenigingsleden. Daar hebben we eigenlijk een schouwburgzaal voor nodig. We hebben eigenlijk geen onderdeel wat groot genoeg is, maar we hebben nog een ruïne van die kerk staan. Als we daar nou eens een dak op zetten, we trekken de muren weer op, dan heb je eigenlijk een prima toneelzaal. Meneer de voorzitter, dames en heren. Het bestuur van de Nederlandse vakcentrale droeg mij op om op deze belangrijke samenkomst, waarop herdacht wordt de oprichting van uw organisatie, nu 20 jaar geleden, de vakcentrale te willen vertegenwoordigen. Ze geeft me de gelegenheid te mogen getuigen van onze hartelijke belangstelling voor uw organisatie. De organisatie waarin steeds weer nieuwe wegen gezocht worden, die kunnen leiden tot versterking van de positie der werknemers in het algemeen, van uw leden, de werkmeesters en het verder opzichthoudend personeel in het bijzonder. Mogen uw organisatie onder uw beproefde leiding blijven een hecht bolwerk in de strijd voor de morele en materiële verbetering van uw aangesloten leden. Dat zij zo. We staan hier in een ruimte boven het podium. Die is nu dicht. Ten tijde van het NV-huis was dit de toneeltoren. Hier hingen dus de theaterdoeken in. Op het podium hebben we nog een verkorte trekkerwand. Maar oorspronkelijk liepen de trekken natuurlijk tot het plafond hier.
En er zijn nog een aantal katrollen van zichtbaar. Ik ga nu verder naar boven, naar het dak. En dan gaan we naar de zolder boven de zaal. We staan hier op het dak boven het podium. Fantastisch mooie plek vanwege het uitzicht, maar je hebt hier ook een mooi zicht op het complex. Zo heb je daar dat smalle puntdakje, dat is de lange gang, dus de oude kloostergang. Daar beneden, het platte dak, is nu de garderobe en dat was vroeger dus de kloosterbinnentuin. En dit grote dak is uiteraard het dak van de zaal. We staan hier op de zolder boven de zaal. In 1926 met de verbouwing van het hele complex geconstrueerd. Met de befaamde hanenbalken. En wat leuk is dat in de hanenbalkenconstructies de ophanging en de zekering van de kroonluchters is gemaakt. Ik ben hier als een jongen van een jaar of 13, 14 gekomen uit de AEC, Arbeiders Jeugdcentrale, onderdeel van de toenmalige SDAP. Daar werd op de Makkerzaal, niet in de grote zaal, de Makkerzaal, regelmatig bijeenkomsten gehouden, dansfeestijnen, handenarbeid, allerlei bijeenkomsten die betrekking hadden op conferentie, een idee zou je kunnen zeggen, voorlichting, bijeenkomsten. Dat is hem. Alleen die thuis die zegt, ja, dat is allemaal verkakt. Nee, dat is voor de ventilatie. Nou, dat is, ik denk ongeveer een kleine 70 jaar geleden dat ik hier geweest ben. Toen was ik dus groepsleider van de AEC. En dan gingen we op het podium, alle kinderen binnen. En dan hadden we kinderspelen. En een van die kinderspelen was Mijn hoed, die heeft 3 hoeken. Dat was een liedje, dat moesten ze nadoen. Dat was hoed, die heeft 3 hoeken. 3 hoeken heeft mijn hoed. En had hij geen 3 hoeken, dan was het niet mijn hoed. Hoed, die heeft 3 hoeken. Hoed, die heeft een... En had hij geen 3 hoeken, dan was het niet hoed. Maar dat was eigenlijk het liedje waar we dan... en dan de hele zaal mee laten doen. Ik heb een paar boeken gekregen, die heb ik speciaal opgehaald bij een vrouw van een oud bestuurder, meneer Smits. Waar ik heel zuinig om moet zijn, u begrijpt al, het zijn hele tijdschriften, daar staan de foto nog in van de opening van het NV-huis. Zo gauw kunt u misschien erin opnemen. Een volle zaal, zoals die was, met alle vlaggen vertoond. Achter op het bovenkant prachtige muurschilderingen of tekeningen van Albert Haan, als ik het goed had. En dat betekent op een gegeven moment dat het allemaal verloren is gegaan, want ze hebben hem ondergeschilderd schijnbaar. Restaurant en biljartzaal werd ook veel gebruikt bij feestavonden. Er was een grote balzaal. Die was gescheiden van de tuinzaal, er waren deuren in. En om de balzaal heen was het restaurant. Daar konden de mensen dus een drankje gebruiken, koffie, thee en alles wat er zo geschonken werd.
In de oorlog is dit gebouw, nou je zou kunnen zeggen, in bezet genomen door de Duitse bezetters. En het is gebruikt als opvangcentrum bij razzia's onder Joden en ook wel onder gewone Nederlanders. Maar vooral de Joden hebben hier gebivakkeerd om verder getransporteerd worden naar Duitsland, naar de concentratiekampen. Daar is het eigenlijk een slecht bolwerk. Voorheen was het rood en ik kan zeggen dat het in die tijd eigenlijk een zwarte periode is geweest. In Utrecht is een verbroederingsbijeenkomst gehouden van de NSDAP en de NSB, onder andere in tegenwoordigheid van generaal-commissaris Schmid en ingenieur Mussert. Na het inspecteren van de aangetreden Duitse en Nederlandse formaties had een één-schotelmaaltijd plaats. Na afloop volgde een vergadering waarin generaal-commissaris Schmid en de leider het woord voerden. Het NV-huis zou je eigenlijk best kunnen aanduiden in een lange periode, 45 tot eind jaren 60, als een soort van rode burcht. Alle belangrijkste activiteiten van de Partij van de Arbeid, ook wel van de vakbeweging, maar van de Partij van de Arbeid, vonden in het NV-huis plaats. De naoorlogse AEC ging op een gegeven moment aan de vooravond van 1 mei ook al een bijeenkomst organiseren. Na 48, van 30 april, kreeg toen een wat bijzondere betekenis. En de aanhankelijkheid vanuit de AEC met het Koningshuis was niet zo gek groot. En wij hadden niet echt behoefte om op 30 april feest te vieren. En toen hebben wij als het ware een soort alternatieve Koninginnedag georganiseerd. Die 1 mei-viering die bestond uit een aantal onderdelen. En dan 's ochtends was er hier in de grote zaal een 1 mei-ochtend. En daar zong het koor De Stem des Volks. Dat was een voordrachtskunstenaar, dat was een muzikus en daar was altijd een politiek spreker. Dit is een foto van toenmalige personeelsleden van de Nederlandse Bond van Vervoerspersoneel, waar mijn vrouw dan ook bij staat. Dat is een foto die genomen is in de zomer van 1948. En dat zijn dus 4 jonge vrouwen die op het kantoor werkzaam waren. En deze 3 foto's die zijn genomen op 30 april, dus aan de vooravond van de 1 mei, toen we hier met elkaar een bijeenkomst hadden. En toen hadden we met elkaar een cabaretprogramma samengesteld. En toen gaven wij daar een aantal acts. En hier met die grote K op de rug, daar ben ik dan. Het is voor mij eigenlijk de plek waar de meeste activiteiten hebben plaatsgevonden, waarbij je het gevoel had, met mensen die hier zijn, ben je bereid en wil je, laat zeggen, veranderingen tot stand brengen. Het is als het ware de warmte die je voelt van mensen met elkaar. Samen geboeid naar iemand luisteren, samen met elkaar zingen, met elkaar praten.
Dat gevoel. En dat is heel moeilijk uit te leggen. Dat is heel moeilijk uit te leggen als je daar zelf geen deel van hebt uitgemaakt. En dat is iets van nostalgie, dat is iets van heimwee. Want dat beleef je vandaag de dag niet meer. Dat is weg. En je weet dat het in die zin ook niet meer terug zal komen. En dat vind ik voor mezelf eigenlijk het bijzondere aan dat gebouw. De Nederlandse Bond van Vervoerspersoneel keek uit naar een nieuw kantoor. En die wisten ze te vinden, elders in Utrecht, vlakbij de Troelsallaan, ook een mooie naam voor een kantoor van de vakbeweging. En daar vond men zijn nieuwe huisvesting. Nou, toen was dat kantoorgebouw hier overbodig en inmiddels was deze zaal ook niet meer zo in gebruik als die jarenlang in gebruik is geweest. De zaal verdeelt in een aantal opzichten ook niet meer aan de eisen die je in die tijd aan een zaal voor allerlei activiteiten ging stellen. Dus de Nederlandse Bond van Vervoerspersoneel wilde het gebouw kwijt. En toen heeft de Nederlandse Bond van Vervoerspersoneel het gebouw verkocht aan de gemeente Utrecht, want verder waren er weinig geïnteresseerden. Toen is het daarna, heeft het allerlei functies gekregen. Toen heeft het onder andere onderdak geboden aan welzijnsinstellingen voor Antillianen en Surinamers, die hier een plek gingen vinden. En toen gebeurde het op een bepaald ogenblik dat het de uitverkoren plek werd om daar een popcentrum te vestigen. Toen wij natuurlijk ontdekten dat er zo'n prachtige zaal leeg stond te staan. En we hebben alles gekraakt. Kerken, het Laberhuis, die hadden natuurlijk de kapel, leegstaande garages. Je kan het zo gek niet bedenken. Er is echt, het is natuurlijk begonnen met het houten gebouw in het Tivolipark. Maar Tivoli, die avond nog, werd verschrikkelijk gekraakt. Maar Tivoli, die avond nog, werd verschrikkelijk gekraakt. De voordeuren van Tivoli werden drastisch ingeramd. En weldra na een uur of 3 was het podium bemand. Een weekend lang werd er gefeest op gratis popmuziek. Heel Utrecht was aanwezig, 3000 man publiek. Heel Utrecht was aanwezig, 3000 man publiek. Tivoli, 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 I love it. Tivoli, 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 I love it. Tivoli ging voor de bijl in het helse Vlammenzee. De gemeente en de sloper, die zaten daar niet mee. Tivoli, Tivoli. Maar toen dat dus afgebrand was, en vermoeden is dat dat expres is gebeurd, om de ellende gewoon te stoppen. Nou, dat was geen boos opzet. Er werd gesloopt en met snijbranders of zo is iets gebeurd. En ik ben er toen ook bij geweest. Het was een fantastische fik, maar het was met een paar uur was het weg. En toen was er dus geen plek. Dus toen moesten we weer verder zoeken. En ja, we hebben van alles bekeken wat er leeg was, maar dus, dit was gewoon het mooiste wat er. Dat is een parel. Dat was een pareltje in het centrum van de stad. Daaruit. Welkom in het gevraagde muziekmausoleum te Utrecht. Doelwit einer actie der NVVG. Er werd natuurlijk heel veel geld gestopt in het muziekcentrum en wij vonden dat er helemaal niks aan popmuziek gedaan werd. Er was ook gewoon helemaal niks in Utrecht. Dus diezelfde activiteit was natuurlijk tegen het muziekcentrum, want dat was cultuur voor de elite. En er moest geld komen voor de jongere cultuur. Dames en heren, de honden blaffen.
En ze bijten nog niet, maar het zit er wel in dat de talen komt. Kijk, de maat is vol. Inspecteur Vlijmscherp geeft bevel tot actie. Dat laten zijn mannen zich geen 2 keer zeggen. Energiek en vol plichtsbetrachting slaan ze erop. Pats, boem, krak. Welk een toonbeeld van gezond nationaal besef, waarde kijkers. Hup mannen, geef ze van katoen. Liefst met 3 tegen 1, ondanks nijpend personeelstekort. Dan kraakten we het s'avonds voor een feest. Hierachter was toen aan het eind van de gang was de SWSU. Dat was een zaal die nu weg is. En daar verzamelden we dan meestal. Ja. Kijk. Ja, nu zien we het ook eens van de andere kant. Nou, dat gaat heel goed, heel goed. Ja. Trek je wat weg. Kijk maar. Wat mij opvalt is hoe de ernst waarmee de operatie wordt uitgevoerd door de ernstige gezichten. Geen gebbetje. Nee, dit is bittere ernst. De beentjes en het bier stond op de gracht klaar. Dus in busjes en op bakfietsen stonden ze al het bier en de taps en de apparatuur van het beentje en het pieetje. Nou ja, er waren zangzeiltjes en een paar lampjes. Dat stond al klaar op de gracht. Dus zodra die deur eruit was, dan kwam de volgende ploeg. Die rende dat naar binnen. Dat het allemaal binnen stond. Nou, en dan konden we opbouwen. En dan kon het feest beginnen. Maar goed, op een gegeven moment kreeg de gemeente dat in de peiling dat wij dat regelmatig kraakten. En die dachten, nou, dat gaan we voorkomen. En dat deden ze door de toegangsdeuren dicht te metselen. Nou ja, een gemetselde muur kan er natuurlijk uit, dus die sloegen we eruit. Dus er werd dan op de beurt iedereen 3 slagen met de hamer. En alle mannetjes wouden natuurlijk wel vaker slaan, maar dat mocht niet. Want je had natuurlijk na 3 slagen had je kracht op, dus er moest de volgende. Dus heel snel om en om werd die muur zo geslecht. En op het laatst bedachten ze, nou dan lassen we het dicht. Nou, dat hielp natuurlijk ook niet, want we hadden ook lasapparatuur. Dus dan lassen die plaat weer weg. Die stalen plaat is toen ook aangeboden aan de gemeente. Van hier heb je je stalen plaat terug. Ons hou je niet tegen. Wij komen er wel in. Dat pand wordt van ons. Dat was natuurlijk continu de boodschap die we uitstraalden. Want het was op een gegeven moment zo dat een toenmalige raadslid van de PSP, die zich daar ook voor inspande, op een bepaald ogenblik daarover sprak. En toen had hij zo'n stalen plaat die aangebracht was, had hij meegenomen naar de raadzaal. En op dat moment trad ik op als voorzitter van de raad, want de burgemeester was afwezig, dus ik moest de raad voorzitten. En hij had zijn verhaal gedaan over Tivoli, het NV-huis in Tivoli. En ging naar wat wij noemden de antichambre en ging die plaat ophalen die hij ingepakt had en die wilde hij aan mij aanbieden. Maar daar had ik niet veel trek in om hem op dat moment te aanvaarden. En ik kon gebruik maken van mijn rol toen als voorzitter van de raad, de anderen het woord geven. En hij stond achter me met die plaat. En op een gegeven moment moest hij toch noodzakelijkerwijs met die plaat weer de zaal verlaten. De zaal in Utrecht, die staat al 13 jaar leeg. Het is een prachtige zaal, met balkon. Dus wij kondigden het steeds openlijker aan, omdat het ook steeds beter ging. Dus de politie bedacht een nieuwe tactiek. We metselen geen muur, we zetten gewoon een bosje agenten in Tivoli. Nou, wij wisten ook wel wat we met politiehonden aan moesten. Dat is ammoniak. Dus we hadden allemaal knijpflesjes, van die citroenflesjes ammoniak. We stonden met, denk ik, 300 mensen hier voor het pand. En we hadden een heel aanvalsplan. Dus die agenten binnen, die raakten gewoon in paniek. Want die zaten natuurlijk overal, overal hoorden ze. Ja, dan zit je in zo'n zaal en overal, van alle kanten hoor je dus mensen die muren openhakken, gaten openmaken. En ondertussen dus die honden werden wild en die begonnen hun eigen bazen te bijten. Dus die hebben om assistentie gevraagd. En hier zie je ook de ME klaarstaan. Ze hebben ze uiteindelijk met de ME en met bereden politie hebben ze de gracht leeggeveegd. Dus iedereen aan de kant geschoven die nog op de gracht stond. En daardoor konden de agenten die binnen zaten eruit. Ik kan me nog heel goed herinneren, het was een ontzettende overwinning was het. Dus we hadden ze eruit gekregen. En dat was voor ons een ontzettend feest die avond, dus een enorme overwinning. En de gemeente heeft toen ook besloten om ons de zaal te geven. Kijk, als er hier s'avonds een concert was en dat was niet om 9:15 afgelopen, dan haasten mensen zich niet naar huis om naar Nova te gaan kijken. Nee, dat ging uiteraard nog vele uren door. En er waren dus mensen die hier in de onmiddellijke omgeving woonden, die ondervonden daar natuurlijk ook last van.
En wij werden belaagd. En s'avonds om 7:00 werd er gebeld. En er stond een grote demonstratie voor de deur. Met mensen die enigszins opstandig waren. Denken, we willen die man nou toch maar eens even persoonlijk spreken. En hem duidelijk maken dat het zo niet langer kan. Maar nou, zijn zoon maakte zich daar wat zorgen over. Denken, wat gebeurt er met mijn vader? Die had een grote bouvier. En die dacht, kom, ik ga even naast hem staan met die grote bouvier. Nou, er gebeurde die avond overigens niks. Maar het gaf wel aan de emoties die bij de mensen aanwezig waren. En ja, op een gegeven moment heeft de gemeente een enorme dure verbouwing uitgevoerd. Geluidsisolatie voornamelijk. En er werd natuurlijk een bar ingezet. Dus langzamerhand, ook met het geld wat we zelf verdienden, knapten we het op. Tivoli was heel politiek, was heel erg verbonden dus met die actiebeweging, zo is het begonnen. En daar haalden we ook onze achterban vandaan. Dus bands die optraden hadden vaak ook een politieke boodschap. Punkbands waren politiek, dat zie je tegenwoordig ook niet meer. En Frank Boeien heeft geen politieke boodschappen, Wipneus en Pim ook niet echt. Tivoli maakte daar dus soms gebruik van de muurkrant om op dezelfde manier zijn verhaal te vertellen in de stad. Dus ik bedoel, daar hoef je nu ook niet meer mee aan te komen. We zien een ontzettende lap tekst staat er op die poster. Ik bedoel, voordat je dat gelezen hebt, dan ben je al een half uur verder. Hier zie je dus een mooie foto tijdens een feest. Dus het publiek, je ziet hier, de zaal zit helemaal vol, dus iedereen is gewoon lekker aan het feesten. Er treedt een band op. En ondertussen wordt er gewoon gewerkt, wordt er dus gemetseld. En daarboven nog een keer de gevechten. Hier, het is trouwens geweldig, dit zijn dus de agenten met hun honden die bevrijd worden. Dan zie je ze wegsluipen. Geweldig, ja. Nou, ik heb nog wat oude posters gevonden die ik lukraak heb bewaard. Eens even kijken. Want dit zijn dus echt aankondigingen van, of trouwens ook niet allemaal, maar aankondigingen van feesten die dan hier waren. Belangrijk was dus het vuistje met de troffel. Dat was dus ons teken. Vuistje van de strijd en het troffel van het verbouwen van Tivoli. Dat zie je hier ook. Een veehuis open, draag een steentje bij. Tivoli tijdelijk. En hier wordt echt een feest aangekondigd. Met de Hijinks, een bekende Utrechtse band waar Van Barneveld van de Dance Squad in zat. We doen tegenwoordig heel andere dingen dan in het begin. Ja. We doen nog steeds popmuziek. Ja. Maar we proberen dat toch allemaal wat breder en voor een wat groter publiek aan te pakken. Ja, wanneer trad de professionalisering in met het aantrekken van betaalde medewerkers of ging dat op een andere manier of al eerder? Nou, het is een proces wat al eerder begonnen is. Ja. Het heeft niets met vrijwilligers te maken. Dat heeft niet zoveel, maar het heeft meer met wat je als organisatie wil en hoe je dingen onderling afspreekt. Ja. Toen is het begonnen. Is Tivoli nu een commerciële instelling geworden, Dick? Nee, we zijn geen commerciële instelling. Nee. Dat kan ook niet, want als je popmuziek brengt op het niveau waarop wij dat doen, dan kost het alleen maar geld. Before I start rocking, let's get one thing stated. My name is Ice-T when you pronunciate it, but I'm not the T the British drank each noon. I'm Ice capital T, yo, bust the beat for this tune. Go! En de laatste fase heeft vooral in teken gestaan van de professionalisering. En dat heeft vooral te maken met de ontwikkelende markt. Popmuziek is natuurlijk is ook heel erg business geworden.
Nou, Tivoli moet hier weg aan de Oudegracht, omdat wij al een hele lange tijd te kampen hebben met geluidsoverlast. Dat is eigenlijk vanaf het begin dat we hier zitten. We hebben grote problemen met logistiek aan- en afvoer van spullen, apparatuur, artiesten en dat soort zaken. En je zou in de algemeenheid kunnen zeggen dat het gebouw steeds minder geschikt is voor datgene waarvoor het gebruikt wordt. We willen heel graag een kleinere zaal erbij en het gebouw is heel erg inefficiënt ingedeeld. We kunnen er eigenlijk helemaal niet meer mee uit de voeten. Nou, wat we natuurlijk wat we de afgelopen jaren heel erg meegemaakt hebben, is dat omdat we onderdeel zijn van een groot plan en dat plan politiek en bestuurlijk nogal onder vuur heeft gelegen, dat wij daar eigenlijk een beetje met die golven meegegaan zijn. En de ene keer ging het wel door en de andere keer ging het niet door. Met andere woorden, die onzekerheid die is natuurlijk de afgelopen jaren heel erg vervelend geweest. Wat het leuke van Kees Pot is en wat we daarna eigenlijk nooit meer meegemaakt hebben, is dat het altijd goed is als er in het college of in de raad een aantal mensen zijn die echt helemaal voor zo'n initiatief gaan. Hè. Dat is ook een beetje wat we de afgelopen jaren heel erg missen en nog steeds missen voor het nieuwe Tivoli. Er is wel het besef dat er iets nieuws moet komen, maar je hebt echt een aantal mensen nodig in de politiek of buiten de politiek die er echt voor gaan liggen en met hun vuist op tafel slaan en zeggen dat het er gewoon moet komen. Ik zelf vind het heel erg belangrijk dat dit gebouw, ook vanwege de historische betekenis en alles wat hier gebeurd is, dat het een culturele bestemming houdt. Maar wat niet moet gebeuren, vind ik, afbreken. Laten we zeggen, daar is de historische betekenis van dat gebouw voor de stad Utrecht te groot voor. Ik heb hier veel op het podium gewerkt en elke band die hier voor het eerst binnenkomt en het podium opstapt, die kijkt die zaal en die zegt wauw. Bands van over de hele wereld zijn hier het podium opgestapt en zeggen wauw, wat een mooie zaal. En zitten gelijk in de goede spirit. Als wij eruit gaan, gaat hij absoluut verloren voor de popmuziek. Want geluid is het grootste probleem. Dus de gemeente zal nooit toestaan dat er iets in die richting gaat gebeuren. Dus ik denk een mooie lusthof met een glijbaan van het balkon naar beneden, een watervalletje. Dat lijkt me wel leuk.